Onder deze knop zien we de dieren die potentieel ketose zouden kunnen krijgen in de volgende lactatie op basis van die risicofactoren. En hier zien we de koeien waarvan wij eigenlijk aangeven op basis van hun melkproductie zou het kunnen zijn dat die dieren op dit moment ketose hebben. Dat werkt dus alleen voor veehouders die melkmeters hebben vanuit de robot of vanuit de melkstal. En we berekenen eigenlijk in die eerste 60 dagen van de lactatie, als een koe niet stijgt in melkproductie, dan komt zij op deze lijst te staan. En daar staan die sterretjes voor. En dit is de gecombineerde attentielijst. En we combineren hier eigenlijk alle sensordata bij die koe. Nou, als we bijvoorbeeld deze koe bekijken, is 39 dagen in lactatie op dit moment. En we gaan even naar haar melkgif toe. Moet ik even een balkje verplaatsen. En als we dan de grafiek bekijken, dan zie je eigenlijk hier, nou, hier had ze al een beetje een dipje. Maar wat er hier nu gebeurt, is dat ze heel vlak blijft. En eigenlijk is de trend een beetje naar beneden toe. Nou, en dat op 38 dagen in lactatie, dat is niet zo'n goed teken. Dus vandaar dat we zeggen van we weten niet of ze ketose heeft. Maar het lijkt erop dat die koe extra risico heeft om nu wel ketose te hebben. Doe er wat mee.